En dat bad troch het publiek echt onderdeel te maken van het stik. Nog voordat het echt uiteen zet. Maar in vorm van striptheater waarbij de Duitse soldaten over de dik rennen. Mijn naam is Oskar Schindler. Schellner, Julian Schellner. Hoognaam. Hoegenaam. Je bent toch je familie van de generaal Schindler, hoor? Het verhaal gaat door Oskar Schindler, een rieke Duitse zakenman die naar Krakau komt om geld te verdienen. In de oorlog redt hij met zijn fabriek zo'n 1200 jaren van het deer. De meeste taskogers hielden de film zelfs wel zien, maar het stuk weer voor haar dochs indrukwekkend. Heel indrukwekkend. Vooral toen we binnenkwamen, je werden er voor die mijnaam. Ja, dat maakt het zeker indruk op je. Ik vond het echt ingrijpend dat waren, ja. Een van de taskogers is Haaien de Boer. Hij broekt de film een soort in het onderwijs en weer benijd hoe die orenlange film dat dit stuk verwerken weer. Het had me absoluut rekken en ik vind ook dat ze een heel mooi stukje werk al leveren. Het is natuurlijk altijd ziek in. Als je een film variëren hast, wordt het misschien precies de scènes in de film. Is onmogelijk in een dialoogspel, ken het. En wat ze ervan maken, hele grote complimenten. Ik weet niet van een maaie. Ja, het is natuurlijk een ontzettend kwetsbaar verhaal. En de film is zo iconisch, dus was het goed van, was het recht van. Ja, dat wie wil een uitdaging. We hadden ondoord, om dat te doen. En natuurlijk bij de momenten was dat stinkt, jeetje, komt dit al je goed? Hier we dit wel doen, maar zo staat er goed dat alles dan die hele puzzel bij elkaar komt. Met licht en muziek en spul en ja, toen hingen we wel iets terug van, nou, volgens mij hebben we iets moois ontmeid. Een mooi verhaal wat ik de noodzaak vind om dat ik vertel Wurmaat en Blauwmaat. Het diepe losspel is uitverkocht, maar op 8 mei is er nog een extra vaststelling.